Dit oude stadje heeft zijn naam gegeven aan het eiland Goeree en aan de gemeente Goederede, waartoe ook de plaatsen Stellendam en Ouddorp behoren. De vroegere haven is nog steeds het centrum van Goederede, maar koopvaarders hebben er al in geen eeuwen meer afgemeerd. De karakteristieke zware toren werd gebouwd aan het eind van de 15e eeuw. En 217 treden voeren naar de platte bovenkant, waar vroeger het vuur brandde dat de schepen een veilige ligplaats moest wijzen. De Goederede lag aan de oostkant van het eiland Westvoeren, beschut tegen de westelijke winden, en gaf zijn naam aan het plaatsje dat in 1312 stadsrechten kreeg. Maar de reede verzandde en uiteindelijk, dat was omstreeks 1750, kwamen de eilanden Goeree en Vlakkee aan elkaar vast te zitten. Een deel van de vroegere kademuur fungeert nog steeds, maar dan als achtergevel voor deze woningen. De ringen waaraan vroeger de schepen vastmaakten, zitten nog in het metselwerk. Naast de handelsvaart was ook de visserij belangrijk als inkomstenbron. In 1330 kreeg Goederede het recht op de haringvangst en sindsdien is de visserij er niet meer weg te denken. Tegenwoordig heeft de vissersvloot zijn thuishaven in het nabijgelegen en tot dezelfde gemeente behorende Stellendam. De Sint-Elisabethkerk was vroeger veel groter dan tegenwoordig. Er stonden twee orgels in en drie altaren. Tot in de 19e eeuw stond de kerk tegen de toren aan. De meest beroemde ingezetene van Goederede was de pastoor die hier stond omstreeks het jaar 1500. Als Adrianus de VI werd hij later paus te Rome. De enige Nederlandse paus die ook maar anderhalf jaar aan het bewind is geweest. Dit is de pausenkamer in het plaatselijke hotel. Vanouds is de landbouw van groot belang geweest in deze streek en wat dat betreft is er nog weinig veranderd. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart, waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij, J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets, het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een kar die ratelt op de keien. Het raadhuis met een pomp ervoor, een zandweg tussen koren door, het vee, de boerderijen.
langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Wat leefde ze eenvoudig toen, in simpele huizen tussen groen met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefde ze verkeerd, het dorp is gemoderniseerd en nou zijn ze op de goede weg. Want ziet hoe rijk het leven is, ze zien de televisiequiz en wonen in betonnen dozen. Met flink veel glas dan kun je zien hoe of het bankstel staat bij Mien en er dressoir met plastic rozen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen.